Nou staan we hier bij een heel soort ark. Wat is dit? Nou, als je de tangen die ik gebruikt heb in al die jaren. Als je alle jaren oude tangen gebruikt hebt, heb je 180 tangen. Deze mesten die ben al verbruikt. Jou houden net van voetgooien. Ik vind het wel mooi, ja. Nou? Jou hebt hier een Lietspoortbekappersmuseum. Nou, ja. Nou ja, alles ga ik bewaren hier. Die is eigenlijk verbruikt. Dat blijft er wel niet meer. En dan kun je bijna. Maar dit is gewoon een nagelknipper. Ja, precies. En hoe lang heb je dit gebruikt? Nou, misschien 40 jaar. Maar je hebt nou volle modernere apparatuur. Ja, nou ja, maar dit wie toen. Je hebt een kookreupel is, een frettertermijn en een jouwtermijn. En die staat naar goed worden. Jou helpen de kool, zodat hij goed steen kan. Ja, precies. Dat goed steen kan en goed rust steen kan en het gewicht verdeeld wordt. Als je een klaar is, heger het oren. Dan zit je meer op het oren. Als er nog 100 kilo is, dan zit je 60 op en dat 40. En dat kun je misschien corrigeren, erbij staan. Nou, dit is eigenlijk een koolpoort die moet de kool dragen. Nou, deze. Dit is de hoornwand en de soort zit je onder, daar. Dus daar zit hij zo op. En dat is zijn steun. Maar hoe kom je aan deze poort? Ja, bij een slachterwaai. En waarom heb je dat dien? Dan kun je zien hoe het precies zit. Er zit een zoutweer in. Ik zal eerst even een koosje opzetten en zullen we dan even besnijden. Zo'n plakje aan onder een klauw. Als die klauw zeer is, dan plak je het onder die en dan zit het wat heger. En dan ontlast je hem deze. Dat is een soort steunsoortje. Precies, ja. Dat is twee componenten. Een blokje En dan erbij. ga ik een blokje in de boes. Als je daar in dit plakje zit, dan zeg je, denk wel even zien. Zie je nou wat hij haast ontlast. Omdat er heger zit. Wat vind je hier zo mooi, hoor? Een mooie hobby, ja. Dat een kool beter maatje kan. Nu dat die kreupel is, denk je, hé, nou is het klaar. Dus het helpen van de kool, Ja, ja. dat doet jou goed. Ja. Van jouw werk is het jouw hobby worden. Ja. Want hoe lang ben je al met pensioen? Nou, ik ben nu 82. Hoeveel kei heb je nou al in die 52 jaar Zo kan het onderhouden? weten. Het hoeft misschien wel heel miljoen. Het is poort. Zie je dat misschien keer 12. Nou, dat is misschien 1 miljoen. En nog altijd vind je het hartstikke mooi werk. Ja.